Nou, dat liep het erop. Dat is wel hartstikke mooi. Want dat liep wel heel zuurig de hele tijd. Ja, en wat vernielings. En nou, dan kwamen we soms door de weer weer wat stikken. Dus het is wel heel mooi dat er nou eindelijk wat aan gebeurt. De oude Chinees in Marm staat in de steigers. Het pand staat al jaren leeg en had al meerdere tijdelijke functies gewoon. Maar nu wordt het ombouwd tot 3 wenten. Wie natuurlijk al sowieso hier een doorn in het oog. En ja, dat wordt nou opknapt en bewember hier wordt te maken. Mooi in het centrum van het dorp en het is mooi in Friesland. Dus ja, waarom net? De romte zeg ik. En ik denk dat dit kan wel wat worden. Het wie verdwarfsbewenners al skoften een 20 in het eeg. Zij zeggen er dan ook naar uit dat er wat positiefs met het gebouw waren zo. Ik vind het best. En ik denk de meeste mensen die het hartstikke mooi vinden wat hier gebeurt. Heel erg blij met. Eindelijk, het liep het erop. Het is mooi waar en er gebeurt wat. En nou, het liep het voortaan een stuk beter. Dus dat is wel hartstikke fijn. Mooie stekker vanzelf. Dat het weer wat creërs liekt. En dat is altijd een opstekker. Zeker, ja. De reacties zijn positief. Dus ik verwacht dat het goed komt. Eind april is blauw en begin maart komt hij in verkeer. Dus mooi voor december kennen mensen erin. In wezen krijgen mensen maar een voorrang. Met zij er zelf ook bij binnen. Dus het eerste maandje voor marmers wezen en als we dan niks jaren, dan kan het naar buiten gaan.